scialach mú cimmirthe coinneáir náthealach. Tá toscin bheith coinneáir óg agus ba bhethar mú I tuh siar leois cuant son rudagin. Agus bheith ghéan hí gurúnlach gurúna ua an foscailte agus bheith smith go seo bháil sa gárait mar smé duine sa míle. A chuirigí I David ó Hachart bheith fách. Agus at bheith néiche tó seachart thuar na uaien na spiriten akkeras van uaien liane gericht. A van in wat een uai a gerig foskilch. Dus we maken kun je gewoon keer fijn mag karo na spiriten shot op. Dus ga je is goede piece shilloch. Piece fix shilloch en munje nu uit foskilch. Zoals je een keer gaan ga je spirit er gaan nu. Zo hagen gaan de spirit shot in rash. Schapuri fijn er gaan nu. Gewoon kan mat in je wandels. En ik mag kan je gewoon mag zo die. Ishu karau. Dus hoe spirit lelijk rash me. Film fijn rash. En zo mag kan je gewoon. Gelijk meer rash maar ishu karau. Zo die keer bouw van een vrouwtje van. Wachtland. Ergens 5 keer al rash. She never way it chiolikuch an a Lewis. She get the vasiki as a vag, Grishin high chiolikuch, so I do rash the Walkland. She shouldn't have very torch of fattest and by Kiriol, how Walkland's rashes, Vahor, Horakiriolach, granted he minutes in the fall. Could you, who to spirit, Likashach Minish Shakamiri shoot? I should mark on your heart. Fim misrutgen. Schouting gedelik misra stechen. Maar wel is dus rutgen moes voor mij stechen. Zo de voeten van de vrouws. Gemeeg najallig. Ik gemalg ik. Gefeigelag geklach en draai. Als een miljonnetje regie. Dus gemeeg najallig ik. Maar schon like maar gaan je gewoon rashi. Ergens. Als je een check kan naar huis toch miljonnen. Wat teken hij is weer kun je gewoon klaag de tolen. Ik zei had kan ik gevinken dat toch hard. Dus is je klaag zo a tjirig huur. Zo je maar hoor kan je gewoon najaal. Misschien maar garden, nu waar mij kleurbiologie is. Waar mij aan van art school aan Lewis, ik is waar mij Jennifer klas trampoline. Is vlieg mij maar garden aan dooi gemaakt nieuw arbeidstocht. Of vlieg mij een trampoline, nu waar mij Jennifer karbultje. Is waar ik maak gorst, is waar mij aan een caster zo'n keerschachten. Schachteln is. Ach, waar ik gemaakt had checken en dan or hör me wanneer wij je toch gejocht. Sorry. Wel, bij u dan gaan we hier naar gesproken voor Klapoiklief die aspect. Ga je in Kovalto, zeg je dat je als centrum gaan, zo'n in ieder jaar komen. Is naar was niet aan gaan. Van de balletjes aan de ruim, van de kleinien aan de wijnbellen, van de savist. Is van de heige wat kennen aan, is sport, is misschien niet kan je. Is een heige ga je balletjes stachen en wij maken niet naar de wasje niet gola Gina. Is ga je stach, is je hoes. Is wat goede kaal vet zoekt, goede kaal. De sleeping bags is goede kaal. Is je misschien veel kappel er de mattresses. Is ga je zien tolje ije. Zo, en na heige ga je niet stach. Is got je sleeping bags aangezien. Is glaasje touw als een halu. Is een oorshin. Kun je sleeping bags aan halu. Ga je jacket een hol. Is ga je lash gaan japen naking. Is noorshin han ik jas een lash. Is ga je sleeping bags zaken. Is ga je niet al die schrijf kasuat. Is noorshin.
Han ik nu liedjes isteach goed dat voor de trein kan je misschien een portret schrijven. So ga je niet isteach, ga je niet maken aan elkaar. Hursing, well, ga je isteach in de holder eerst, ik je maken sleeping bags, waar de sleeping bags ver kotig je het haalde. Ik je raar schrijven, show it, guys, show it. Gewoon ja, zo'n trolletje, iets. Je een story, ik hem zeggen.